strafrechtelijke trein is weer op de rails. Dit zegt Hugo Esset, advocaat van de nabestaanden in het 8 december strafproces, over het besluit van het Hof van Justitie om het 8 december strafproces voor te zetten. Het hoogste rechtscollege in Suriname, het Hof van Justitie, heeft dit vandaag beslist. De toenmalige legerbevelhebber, nu president van Suriname, Desi Bouterse, is de hoofdverdachte in het strafproces, waarbij 15 critici van het militair bewind werden vermoord. Het Openbaar Ministerie, het OM, had hoger beroep aangetekend tegen het besluit van de krijgsraad op 30 januari 2017 om door te gaan met het strafproces. Het OM is niet ontvankelijk verklaard door het Hof van Justitie. De zaak is terugverwezen naar de krijgsraad, zegt Esset. Dus de zaak gaat nu naar de krijgsraad en die zal het Openbaar Ministerie in de gelegenheid stellen om het requisitoor te nemen. Op basis waarvan heeft het Hof dit besluit genomen? Om het proberen toch eenvoudig te zeggen. Op het feit dat dit hoger beroep niet gestoeld is op een afwijzing van een beslissing of van een vordering die in het wetboek genoemd is. Het wetboek kent de vordering tot beëindiging van een strafproces niet. En dat had de PG verzocht. Hij had verzocht beëindiging van het strafproces. En dat verzoek kan volgens het wetboek van strafvordering niet gedaan worden. En als je volgens het wetboek van strafvordering een verzoek niet kunt doen, dan kan dat verzoek dus ook niet worden toegewezen. En als je daartegen in beroep gaat, dan zal jouw beroep dus moeten worden afgewezen. En dat is vandaag gebeurd. De raadskamer werd gevormd door de rechters Dinesh Seoratan, Anand Charan en Dennis Kamperveen. Esset zegt dat er niet uitgesloten wordt dat er weer obstakels worden opgeworpen om de strafzaak stop te zetten. De strafrechtelijke trein is weer op de rails. En we hopen dat we naar het volgende station kunnen gaan zonder dat er dwarsliggers op de rails geplaatst worden. Of erger nog, de rails uit elkaar gehaald wordt. We hopen dat de trein die nu weer is gaan rijden veilig aankomt bij het volgende station. Tot zover Hugo Esset, advocaat van de nabestaanden in het 8 december strafproces. Het Hof van Justitie heeft vandaag beslist dat het 8 december strafproces moet worden voortgezet. Het Openbaar Ministerie, het OM, had dus hoger beroep aangetekend tegen het besluit van de krijgsraad op 30 januari 2017 om door te gaan met het strafproces. Het OM is niet ontvankelijk verklaard door het Hof van Justitie. De krijgsraad zal nu bepalen wanneer het 8 december strafproces zal worden voortgezet.